am Paraguay heeft dat niet genoeg Steiner, so Robert speelt met Steiner. Dat is bloos Spaß. Robert is mijn Schwäger, heet dat zo? Mijn concuño. So, als je hebt bloß eine Sache, dann darf ich mit dem befrieden. So, dat is fijn, we hebben ons over de tijd Schatzen geleerd. Een interessante wijze van tieren zijn bloß de uitlander predikers. So, Robert is een prediker en ik zie ook een, en alle even je niet. So, dat is voor ons een privilegio. We freuen uns, dat we Robert van jou hier bij ons hebben. Hij wil ons een boodschap brengen. En we willen voor die beden, dat God mag die brücken. En dan laten we die de tijd. Vor dem Himmel, Dankeschön noch einmal für diesen schönen Gottesdienst. Dankeschön, dass Robert willig ist, uns hier mit dem Wort zu tun. Möchtest du dann durch am reden und dass wir möchten nur die getragen werden. Nur dort beten wir in Jesus Namen. Amen. Ik mag jullie alle ganz hartelijk reizen. Mijn stem is een klein beetje heis, maar dat lijkt wat we gaan. So, wenn ich ein bisschen al hier dat is, dan ben ik niet direct al zie. Ja, dat is plus wenn wir ein bisschen, vielleicht ein bisschen viel kalde Luft gekregen haben. So, vielleicht erinnere ich euch, dass ich vor 3 Jahren zurück wie ich einmal hier und habe hier eine Predigt gebracht. So, wir sind nicht das erste Mal hier. Und ich freue mich, dass ich von da mit euch habe, waar das Wort Gottes duidelijk kan. En ik mag ook dankzij zeggen dat je als Zeug ons, als familie, diesen Platz, diesen Ruim in je Gottesdienst gegeven hebt. Dat je dat vertrouwen had gehad dat we willen wat brengen wat dem Wille Gottes entspreken dat. En vielleicht vooral eens hier de andere zegt, waarom doen we deze lied zo wat als te doen. Ja, is zoveel mal Geschwister in Mexiko bezoeken komen, dat braucht veel tijd en dat braucht een deel geld. En daar hebben we ons ook gevraagd. Ik weet niet of alle van de Geschwister dat hebben, maar ik heb me dat gevraagd. Is dat wirklich weet dat we dit doen? Ja, maar als grote familie zo'n grote reis maken en dit ook doen. En we zijn hier, door wordt toch wel de Schlussfolgerung gewesen sein, dass sich das lohnt und dass das wird es. Und vielleicht während der Predigt, wo wir vielleicht noch ein bisschen mehr davon hören, woran wir würden glauben, dass das wird es. So, ich will mit Ihnen einen Psalm lesen, den Psalm 90, der aus Text deine Worte, ich werde ihn versuchen, in Plattdeutsch zu lesen. Und der sagt so, den Gottesmann Moses sein Gebet. Herr, du bist immer weich unsere Todflucht. Euer de Boy für ein Dach gebracht worden, oder euer du die Erde in der Welt herstellst, bist du Gott in aller Ewigkeit. Du, der du die Menschen sterben lässt und sagst, kommt wahrer, Menschenkinder. Will 1000 Jahre sind bei dir so aus der jesterste Tag, der vergangen ist, oder so lang aus ein Nachweich da wird. Du fährst die Menschen weich aus einem Strom. Die sind aus einem Traum im Schlupf. Zumal sind sie aus Gras, dort frisch uitlaat. Zumal ist dort Jalsta und Wurst und zu Overs verwalkt und verdreht dort. Dort mögt ihn euer, dort wie so ankommen, in die Wort, dort wie plötzlich weich machen. Du hast unsere Gottlosigkeit und unsere geheime Sünde für die Gestalt, so dass du die sein kannst. Wir haben uns Leben unter din euer gelebt, wir schließen uns Leben auf mit dem Gestehen. Uns Leben ist hier 70 Jahre und wenn das hochkommt, dich. Und wenn das auch schön gewesen ist, habe ich doch bloß von mir in Trüa zu reden. Da kommt bald ein in wie Flehe weich. Wer weiß, was din euer uitrichten kann, weil's dine Wort ist so groß, als der Farsch, der die trifft. Leer uns bedenken, dass wir sterben müssen, dass wir klug waren. Was dort der Text.
So, ich glaube, das Text hat 3 Sachen, Berne, was uns sagen will. Das sind meine Berne aber 3 Hauptsachen. Erstens, wir haben eine gewisse Zeit gekriegt. Wanneer het koud is, 70 patentes jaar. Niet alle jaren, aber krijgen dan, dus we zoveel jaren niet. We hebben alle een gewisse aantal van tijd. In deze tijd, tweitens, deze tijd is kort. In een Godzijne uur, zeer kort. Dat is niet veel tijd. Dat je het schwin weg, dat vliegt weg. En drittens, wil dat zo is, moet we deze tijd klug nutzen. En als je goede übersetzungen zeggen, leer ons onze deur rechtig talen, omdat we wijs worden. Rechtig onze deur talen. Wanneer het met mij bij 70 gaat, dan kan ik van hier talen, ik zie nu 48, dan zijn het nog 22 jaar. Het zijn niet ganz so veel als ik met mijn vrouw bij nu top geleefd heb. En wat wil ik met deze tijd doen? Door wie maar een professor, die deed besonders leren over hoe mensen ihre tijd kunnen goed uitnutzen. Hoe ze die moesten organiseren om goed uitnutzen. En dan soll einen Vortrag bringen en dan bracht hij een Beispiel. En dat wil ik van jou ook bruggen met June Touw. Wel moet zijn, hè? Dan kom hij in een klas nemen en hij stelt er zo'n glas aan. En dan deed hij door een steen aan nemen. Ik moet nu oppassen dat hier een 2 heeft. Wel moet zijn, hè? Als er een nentje. Ja, die in Mexiko sei ja Schmackenstein, also eine feine Runde. Die heeft het bei uns meist noch nicht. Okay. Wat zei je? Is het glas nu vol? Nou, het zijn eentje klukken hier die zeiden nee, aber ja, en zijn Schüler die zeiden ja, dat is vol. Okay? Het glas is vol, zeiden ze. Goed. Dan ging de professor weg en kwam met wat frisches op. So, meine Frau soll eigentlich dich den Stein da nehmen, um dort Fine da besser nennen können, aber dort hat wir nicht fertig berät. So, ist das Glas voll? Okay. Alle muss sein, dass er noch ein bisschen mehr nennen kann. So, wie war dann immer ein bisschen Ries nennen, schade sein, dass du noch irgendwo Ries nennen kann. Und wirklich jetzt, oh. Das noch ein bisschen mehr. En werkelijkheid zullen 3 zonen zijn, maar weet je, bij jullie in Mexico regent het niet zoveel, weet je, vangen geen 3 zonen.
Ja, je zei niet daar. Blijf erst nog een beetje wat übrig, aber das ist okay. So. Und das ist wahrscheinlich immer noch nicht ganz voll. Und nochmal das andere. So, nu is dat werkelijk voll, ja. Nu hebben we het werkelijk voll. En dan zei de professor tot zijn schüler, weet je, wat je met je tijd doen, dat komt zeer erop aan. En wat voor een Reihenfolge je dat aanpakken. En dat is zeer wichtig, wanneer je je tijd werkelijk nutzen willen, dat de grote zaken zuerst komen. Je weet wat wordt passiert zijn, wanneer we dit hadden eerst met zand en water en fijne stenen abgefällt staan. Wie worden de grote niet meer doen aangekregen. Da werden de grote zaken zuerst. En wanneer we dat nu op ons leven aanwenden, wat is in je leven wichtig? Wat is werkelijk wichtig? Wat mag je werkelijk? Zij we ons zeggen, dat in dit glas, deze tijd die we van God gekregen hebben, den je was het aandeel. We weten niet mal ganz genau, hoeveel tijd dat wat zijn. Nog zijn we alle hier, maar dat is wat we gekregen. Zij we ons zeggen, dat de wichtige zaken door werkelijk ben zijn. Zij we ons zeggen, dat in die tijd die we van God gekregen hebben, we dat de wichtige ook waren geleefd hebben en in ons leven ingekregen hebben. So de vrouw wordt zeggen, wat is ons dan nu wichtig? En wat moet je op deze grote steinen opschrijven? Want dat de zaken zijn, wat in je leven unbedingt nemen moet. En daarom gaat het, wanneer de psalmist zegt, dat we onze tijd zorgvuldig klug aufteilen zullen. Dan meint dat we denken, want Luther übersetzt met bedenken, dat we bedenken dat we sterven moeten. Dat meint dat we daarover nadenken, wat zal hier nemen en wat niet. Goed, wanneer we nu naar de Bijbel gaan, wat zal om allereerste hier nemen? Wat zal om allereerste doen nemen? De grote stenen. En wat is de grootste steen? God is een God die de absolute prioriteiten heeft. En ik probeer je nu niet alle beantwoorden, maar ik geloof wie weet er alle. Er hebben het geleerd. De vers stond ook door aan, Matthäus 6, 33 zegt, om eersten tracht naar het rijk Gottes en naar zijn gerechtigheid. En dan wordt je dat onder alles toevallen, zegt dat. Dat is een van de zaken wat ik hier mag, dat in mijn leven wordt door zijn. Dat rijk Gottes wordt aan eerste stede in mijn leven zijn. Dat betekent voor mij vele zaken. Dat betekent dat ik me beschaf je met het woord Gottes om uit te vinden wat God zijn plan voor mijn leven is. Dat ik zijn plan voor mijn leven channelen, zijn erleiding. Dat wat hij mij uitgewild heeft, dat hij mij vooruitbestemd heeft, dat hij mij een afgoed gegeven heeft voor de hemel. En vele andere zaken meer. En ik wil hier wel gaan dat de dienst die God mij gegeven heeft, dat woord te verkondigen, dat ik dat woord met vollem hart en met mijn ganze kracht doen, deze dienst uit te voeren. Niet alle gaan zo'n opgave krijgen, maar trotzdem jij je evalueren, wat voor het voor jullie betekent, jullie tijd klug te halen en uit te nutzen. Wat zal je unbedingt nemen? De tweede zaak, wat wil je willen doen gaan? Ik wil in mijn glas unbedingt familie willen gaan. En dat is waarom we hier zijn.
De familie heeft Gott gemaakt als hij de wereld schaffen deed. En hij zei door al dat het niet goed dat de mens alleen is. Ik moet wel een familie inverteren. Ik moet wel in beziehungen inverteren. Ik moet het Einstein in dit glas, Einstein in mijn leven, wo de beziehungen zijn. Dat wanneer God mij 70 à 80 jaar heeft, en ik dan sterf, wanneer we dan denken zullen, wo we sterven willen, dan word ik, wanneer God mij in het titel een normale dood geven deed, dan word ik wel sterven met mensen die ram mij zijn met die ik heb beziehung gehad. Die ik lief gehad heb. En die mij lief gehad hebben. En dat wordt een eerste stad in mijn familie zijn. Dat moet ik unbedingt hier bijna willen gaan. Ik moet wel een familie inverteren. Dat moet een grote steen zijn. Zo vergemals, wel wie zoveel zaken in ons leven. Wie ons voor dit jankeren, ons voor dat jankeren, ons voor jaan jankeren. En we krijgen niets te doen. Dat we een kluk zijn, je hier tot hou, dat we ons bewust worden. Wat zijn de zaken die ik werkelijk wil? De nächste zaak die ik moet hier in mijn leven gaan, die ik unbedingt wichtig zei, is de gemeinde. Dat is het woord Gottes. Dat is de bruid van Jezus Christus. En daar moet ik wel inverteren. Ik moet wel een gemeinde ondersteunen. Ik moet wel een gemeinde leven. Ik kan me dat vandaag schwer voorstellen, ohne gemeinde te leven. Dat is voor mij zo waardevol, de gemeinde die we hebben. Dat is niet alles immer 100%, dat is niet alles happy, zoals man dan zegt, dat is niet alles immer zoals het zal zijn, wie die mensen zijn, maar dat is God zijn woord. Zoals we dat hier schon van Carlos en Bettierde. Gemeinde heeft God geschaffen. En zo worden er meer zaken die ik unbedingt moet wel hebben. Dan kunnen we vielleicht nog onze arbeid nemen. De arbeid is een zeer wichtige zaak in ons leven. Dat heeft God om Anfang geschaffen, omdat we zijn voor het schreeuwen. En je moet zeggen, de arbeid komt vielleicht nicht an erster Stelle, die kommt wahrscheinlich nur Familie. Aber wo willst du wählen, dein Leben ordnen? En je moet van mensen sehr arbeiten en sehr veel geld verdienen en sehr rijk worden, dan komt mij dat aan, ook meer te schaffen en meer in die Sache te invertieren, meer geld te maken, Jurata te wassen en so wieder. Dan mag ik immer schlecht zijn. Maar dan zeg ik immer, Robert, wacht maar een beetje. Wacht maar een beetje en bezin die op dat wat u werkelijk wist in die leven. De arbeid is wichtig. Dat wordt voor mij ook een van de grote stenen zijn. Maar dat zal niet het ganze aannemen. Zo, wanneer God ons een tijd gegeven heeft, nog eenmaal. Dan willen we ons überlegen, wanneer we die kluk nutzen willen, wo willen we welke zaken zullen werkelijk doen? Welke zaken moet ik de eerste doen? Omdat er niet volgeveld worden van zand, van kleine steinetjes en mel. Wo wil ik mijn tijd nutzen? Wil we weten dat om één van ons leven komt een gerecht. En dan wordt het gezegd worden. We weten dat het gerecht wordt 7. En dan moet ik hier gaan dat we in mijn leven meer grote stenen op een zee blijven tijden die niet daar gevallen werden. En dat moet ik van jou wat doen. Mir ist ganz klar, wenn ich Beziehung will in mein Leben, wenn ich gute Beziehungen will, Gemeinschaft mit anderen Menschen, in so eine Sache aus, was mir wichtig sind, dann muss ich ein Wie-Leben führen und nicht ein Ich-Leben. Ich glaube nicht, dass das falsch ist, wenn ich persönliche Wünsche habe, noch die einmal ausführen darf, aber im Großen und Ganzen, als ich will, in der Familie, Beziehungen haben, als ich will in eine Gemeindebeziehung haben, dann will ich machen und dann will ich dass wir über das Ich stellen. Und wenn wir als Familie eine Reise machen, dann kann es bloß dann
funktionieren. Wenn wir alle an wie denken haben. Sonst, wenn jeder einer von uns würde ein Eck denken haben, dann würde uns das nicht schön gehen. Und da brauchen wir ein wie denken. Und ich glaube, das ist auch der Schlüssel zum Erfolg. Das ist Gott sein Rezept. Das ist nicht gut, seht ihr, dass der Mensch allein ist. Da wollen wir in die Sache investieren, was uns wirklich das Leben bringen. Ich möchte Ihnen Gottes Segen wünschen und ich würde zum Abschluss hier mit Ihnen beten. Herr Jesus, wir danken dir, dass du uns gelebt hast, dass du am Kreuz für uns gestorben bist. Ich danke dir für die Gemeinde hier in Durango in Mexiko. Und ich bete, dass du uns hilfst, klug zu sein. Dass du uns die Klugheit und die Weisheit schenkst, erstmal wirklich zu überlegen und zu bedenken, was sind die Sachen, die mir wirklich wichtig sind, was ich hier mache. Und dann uns Leben so zu ordnen, dass die Sachen dann passen. Inwieweit in ons Leben gibt es trotzdem noch genug Sond und Dinge, die nicht unbedingt das Wichtigste sind, die man auch getan. Aber dass wir so eine Menschen waren, wo die großen Steine wirklich im Leben hinkommen, die wichtige Sache. Ich bete, dass du uns da behaltst, in Jesus' Namen. Amen.